Hey mensen, welkom bij een nieuwe video. We zijn vandaag in een woning waar iemand is overleden en enige tijd heeft gelegen. Hij schijnt hier in het toilet te zijn overleden. Dat kan je ook wel zien. Je ziet hier spoor van het overlijden. Je ziet hier wat bloed op de deur. En je ziet hier wat vervuiling op de grond. Waarschijnlijk is zijn lichaam door de politie of de uitvaartondernemer is op de gang gelegd. Ja, om onderzoek te doen of even verder te kijken wat er aan de hand was. En ik ga me nu omkleden en dan ga ik aan de slag. Ik heb eerst de gang een beetje leeggemaakt, zodat ik hier normaal kan rondbewegen, want in de andere ruimtes hebben we niks te zoeken vandaag. En dan kan ik even al deze dingen opruimen. Er ligt ook heel veel aarde en potgrond en dergelijke. Kijk, dit soort dingen. Dat ga ik hier allemaal even weghalen. Nou, je ziet dat ik nu een stuk van de vloer heb weggehaald. Je ziet hier een hele vreemde vlek op de vloer. Het zou mogelijk lichaamsvocht kunnen zijn of bloed of iets dergelijks. Maar daar kom ik straks wel achter. Het zou ook een lekkage geweest kunnen zijn bijvoorbeeld in het verleden, want ja, er is wel het een en ander hier gebeurd. Maar dat is voor straks. Ik ga eerst dit nog rustig afwerken. En dan gaan we zo bekijken wat hier ligt. Altijd alles stap voor stap. Ik ruik echt die adem, man. En die grindkorrel. Ik heb nu dus de vloer hier leeg gemaakt. Zo aan de slag met het toilet. En dit lijkt op biologische vervuiling, maar als ik zo naar de rest van de vloer kijk, denk ik niet. Maar je ziet hier een spoor lopen. En dat loopt hier zo door. Maar datzelfde patroon loopt ook verder door. En aan die kant gaat er eerder vanuit dat hier ooit iets over de vloer is gevallen of een lekkage of iets dergelijks. Maar dit is geen bloed. Dus dat scheelt weer voor ons. Het zou heel wat werk zijn om dit te behandelen. Maar ik ga het nu gewoon regulier schoonmaken. En dan zit dit erop. Het blijft altijd wel... ja, dit vind ik altijd wat heftigs om te zien. Zo'n gebit. Ik weet niet waarom. Dat raakt me iedere keer. Er is iets. En dit is wel echt vervuild met bloed. Dus hier moet ik wat voorzichtiger te werk gaan. Kijken of ik dit eruit kan krijgen. Ik hoop het wel. Het is helemaal opgedroogd. Ja, dit is vastgelijmd. Helemaal vastgelijmd aan de vloer. Zo. Dit is nou hetgeen wat ik iedere keer bedoel met elke opdracht is anders. Kijk, je zag dat stuk vloer bij de gang er best wel makkelijk uitging, maar voor mij dan. En dan denk ik van nou oké, weet je, ik ga naar het toilet en dat wordt ook wel redelijk oké om eruit te halen. En dan zie je dat het helemaal vastgelijmd is.
En dat elk stukje dat je eruit wil halen, dat breekt gewoon af. Net alsof je een stukje chips hebt. Moet je kijken. Zie je? Dus dit zal ik toch echt aan moeten schoonmaken. En dan kan ik het eruit breken, want ik vind dit te risicovol om dit zo uit te breken en dat die bloedstukjes in de lucht springen. Daar ga ik niet aan beginnen. Of ik er een beetje af kan halen, af kan spraken. Dan zie ik hier ook de garen van de overledene. Ik zit nu even vast aan het mes. Zo, oei. Dat wil ik niet hebben. Het is nu weg. Zo niet alles. En ik krijg heel vaak het commentaar, ja, waarom gebruik je spullen van de overledene? Dat doen we alleen in woningen waar alles weggaat. Dus wij weten al, in dit geval, dat die hele woning ontruimd gaat worden. Dus een oude vieze handdoek, die hoeven we echt niet te bewaren, die kunnen we gewoon gebruiken. En of we nou een oude handdoek gebruiken of een doek van ons, het is hetzelfde. Het wordt één keer gebruikt en het gaat weg, dus het maakt allemaal niet zoveel uit. Natuurlijk heb je soms situaties dat het niet kan, dat we echt onze eigen dingen moeten gebruiken. We kunnen verschillende redenen hebben, maar dat is dus de reden waarom we dit doen. Kijk, je ziet bijvoorbeeld bij zo'n tegel, het lijkt allemaal heel goed vastgelijmd en dicht. Maar zodra je het stuk open haalt waar de bloed lag, zie je hier dat gewoon tussen de naden eronder is gekropen. Dus vandaar dat het altijd heel belangrijk is om je werk goed te doen. Dit is geen baan van erin en eruit en hup wegwezen, snel. Je moet echt wel secuur te werk gaan. Want dit gaat stinken en allerlei rotzooi aantrekken. En je wilt ook niet dat de aannemer later als gat verbouwt dat hij dat gaat aantrekken. Nou, uiteindelijk is dit dan het eindresultaat. Als je de gang binnenkomt, hebben we ook allemaal lege ruimte schoongemaakt. Dan heb je hier de hal. Dit is allemaal weg, eruit getild, die vloer. We hebben hier netjes de helft eruit gehaald. In verband met het bloed dat eronder zat en erboven. Een beetje er rondom schoongemaakt, maar dit is niet meer te redden, dus dit gaat er allemaal uit. Maar tenminste ruikt het nu fris en het ziet er ook enigszins normaal uit. Voor als mensen binnenkomen dat ze niet schrikken en denken van hé, wat is dit? Hey mensen, dit is het einde weer voor deze video. Wat ik nog even wil meegeven zoals altijd is, let goed op jezelf, let goed op elkaar.